Het is zaterdag en het is tijd voor goede frag. Maar wij zitten niet in de studio, we zijn niet op GenesQ. Nee, we zijn op Gamescom hier in Duitsland. Super vet, Keulse beurs. We hebben zo ontzettend veel spellen gezien. Maar goed, maakt niet uit. We gaan het gewoon hebben over onze Game of the Show. Dus de goede frag is van deze week. Wat is jouw Game of the Show van Gamescom 2016? Take it away, crewleden die erbij waren in Keulen. Ja, Gamescom, de beste tijd natuurlijk om de vetste games te checken. Ja, het enige probleem was Sony. We hadden geen afspraken met PlayStation. Dus ja, het is best wel moeilijk om mijn beste game van de Gamescom te bepalen. Maar ja, ik heb dan, doordat we geen Sony hadden, wat minder grote titels gepakt. Maar ja, één knalde dan toch wel uit. Ik had natuurlijk South Park, ik had WRC 6. Maar ja, ik had ook For Honor. Die heb ik eindelijk mogen checken. Ik heb eindelijk mogen spelen. Ik ben als Viking die hard gegaan. En die game die wordt zo ontzettend vet. Ik heb 4-player co-op gespeeld. En die game die is waanzinnig. Het vechtsysteem is intuïtief. Je hebt natuurlijk 3 stands die je hebt om te vechten, maar ook om te blokken. Je kan dodgen. Ja, de setting is zo enorm bruut. Ja, ik heb tegen samurais gevochten, tegen ridders gevochten. Maar For Honor, die game, hij moet gewoon zo vet worden. Dus dat is wel echt mijn game of the show. Omdat hij lekker aanvoelt. De setting is vet. Vikings zijn awesome. En ik wil gewoon zo'n enorme hakbel. Om in 2017 gewoon kaart te gaan hakken met For Honor. Ja, mijn game van de show. Ja, mijn game of the show is eigenlijk heel erg flauw. Want ik kies voor een game die niks nieuws doet. En ook eigenlijk heel... Nee, sorry, ik begin heel veel opnieuw. Ja, weet je... Eigenlijk is het heel flauw. Ik heb het altijd over dat games niet vernieuwend genoeg zijn. Dat we wat meer vernieuwing nodig hebben in de industrie. En nou ga ik als Game of the Show gewoon eigenlijk een spel kiezen dat totaal niks nieuws doet. Ik heb het namelijk over Titanfall 2. En weet je, Titanfall 1 was mijn favoriete game uit 2014. Alleen, de game had gewoon heel veel kleine foutjes die ervoor zorgden dat de servers na 2-3 maanden bijna leeg waren. En Titanfall 2 gaat allemaal net wat beter doen. Het zou zomaar de Call of Duty beater van het jaar kunnen worden, want het is eigenlijk precies alles wat Call of Duty dit jaar niet is. En wat ik zag en speelde op de Gamescom maakte mij echt ontzettend gelukkig. Dus ja, ik ga als Game of the Show toch eigenlijk voor de game die het minst nieuws is, namelijk Titanfall 2. Even geen subtitel. Ook dit jaar heb ik natuurlijk weer enorm veel vette games gezien op de Gamescom. Maar wat is nu eigenlijk de vetste? Dit jaar kies ik voor Mafia 3. Omdat de sfeer gewoon enorm vet is en je allemaal verschillende manieren hebt om de missies aan te pakken. Het was heel tof om te zien dat je zowel voor stealth als gunsblazing kon gaan. En daarom heeft Mafia 3 me toch weer weggeblazen, ondanks dat ik er al enorm veel zin in had. Ja, als het aankomt om game op de show, dan kan er eigenlijk maar één ding uit mijn mond komen. Het is natuurlijk een Xbox-titel, want ja, ik ben die fanboy, dat is zo. Ja, dat ben ik. Maar nee, het komt eigenlijk aan op Sea of Thieves. En dat, ik weet dat ik het niet hard kan maken en ik weet dat de developers ook niet hard kunnen maken. Maar het is gewoon een game die ik gewoon heel graag wil spelen, puur en alleen omdat er zoveel passie en ambitie in zit. En ja, ik weet dat is heel pretentieus, maar ga die preview lezen. Ik had eerst heel veel skepsis over die game van, oh, het concept is wel dope, maar ze moeten het nog een beetje uitwerken. Ze hoeft voor mij niet uit te merken. Zet gewoon een Brit neer die gewoon vol passie gaat vertellen van, we gaan het zo doen en we hebben er zo over nagedacht. En ik denk van, god, nondertje, dan droom ik dus weg. Dus ik ben... groot fan van Rare geworden, groot fan van Mike geworden, de guy die de presentatie deed. En ja, oprecht, Sea of Thieves, Game of the Show, ook al heb ik hetzelfde gespeeld als op E3. Ja, wat vind ik de beste game van de Gamescom? Goeie vraag. Ik moet gewoon even uitgaan van wat ik daadwerkelijk heb gespeeld. Weet je, de beste game is moeilijk. Gamescom is gigantisch, onwijs veel te doen en te zien. Degene die mij het meest wist te verrassen was toch Little Nightmares. Een ja, beetje indie-achtige Bandai Namco Entertainment titel. Die zo te zien gewoon met veel passie gemaakt wordt. Leuk, een beetje mix van horror met Tim Burton elementen. Weet je, hyped is een groot woord, maar ik zie ernaar uit. Ja goed, en op de show, ik heb even de hands-on met Final Fantasy mogen spelen. Ja, weet je, dat is toch wel een game waar ik echt heel erg naar uit ga kijken. Uitkijk en graag ga spelen. Maar goed, dat is iets voor de toekomst. Ik hou voorlopig Little Nightmares in de gaten. Mijn game of the show is Batman Arkham VR. Want VR, I don't know. Het is voor het eerst sinds ik gamer ben dat ik iets beleef wat ik nooit heb beleefd. Ik weet dat
Batman geen hoogtevrees moet hebben. Ik weet dat je over een gebouw kijkt en dan echt denkt, what the fuck? Zoals je bij Assassin's Creed van een gebouw afspringt en dat gewoon met een knoppencombinatie doet. Ik kan nu voelen dat dat helemaal niet kan, want het is echt fucking eng. En dat is het gevoel van VR. En Batman Arkham VR die laat dat helemaal duidelijk zien. Hoe het is om met een batarang te gooien, hoe het is om een crime scene te onderzoeken, hoe ongelooflijk intens dichtbij en hard alles is. Ik weet, Star Trek vond ik ook fantastisch in VR. X-Wing ook, maar Batman, je bent de Batman. En hij is echt een badass. En dat weet ik nu echt voor altijd. Een badass. Man, thanks. High five, man. Ja, dat waren dan onze Games of the Show, Gamescom 2016. Heb je nou zelf ook een titel die je heel interessant leek? Of heb je een video preview van ons gezien waarvan je dacht van, hey, dat is misschien ook wel mijn Game of the Show? Dan laat het vooral hier weten in de comments. En we zoeken voor volgende week weer een nieuwe goede vraag om te beantwoorden. En ja, deze keer kunnen we wel weer gewoon een vraag van jullie pakken. Dus drop hier in de comments lekker je eigen vraag. En dan volgende week zitten we gewoon weer in een saaie studio met een greenscreen. Dan gaan we jouw vraag beantwoorden als redactie zijnde. Goede vraag, je kent het inmiddels. Doe je ding. Drop je comments, like, comment, subscribe. Peter dondert hier keihard naar beneden. Wat, waarom doen we dit soort praktische walk-alongs? Daar hebben we toch ook helemaal niks aan. Het is helemaal geen mooi shot of zo verder. Dus.